De aloe vera is een vetplant die te vinden is in vele huishoudens. Deze aloe ziet er een beetje zielig uit, leunend naar één zijde van de pot. Er groeien kleine plantjes, ook wel pups genoemd, uit de moederplant. Je kan de pups verwijderen met een scherp mes of ze met wat kracht eraf trekken. Ik kies voor het laatste. Ik verwijder ook nog wat bladeren van de moederplant, om zo goed bij de pups te kunnen komen. Ik trek enkele bladeren van de moederplant en snij vervolgens het bovenste deel af. De stengels en wortels die overblijven kan je weggooien. Ik ga testen welke van deze bekende methodes voor beworteling het beste is voor de aloe-stekken. Ik spray het keukenpapier nat. En vouw er vervolgens 2 stekjes tussen. De komende tijd houd ik het keukenpapier vochtig. Een ander stekje steek ik in een potje met een luchtig droog mengsel, zoals kokosvezel. Het laatste stekje stop ik met het onderste deel in een kopje met water. De moederplant steek ik terug in de pot. Met een minimale hoeveelheid water forceer je de wortelvorming. Maak het niet te nat. Een paar weken later. We gaan eens kijken wat er met de stekjes gebeurd is. De stekjes op het keukenpapier hebben geen wortels gevormd, maar leven nog wel.
Het stekje in het water ziet er verkleurd uit. Maar van dichtbij zie je dat er kleine wortels zijn gevormd. Het stekje in het potje heeft het beste geworteld, waarschijnlijk omdat de plant op zoek ging naar water. De andere stekjes zal ik nu ook in potgrond stoppen. Bedankt voor het kijken van dit filmpje. Abonneer je op dit kanaal om je kennis te laten groeien. Fijne dag!